maakt mij niet uit hoe we het noemen. Zolang het maar de meeste dansen heeft die een mobiele game ooit gehad heeft. Nou, het spel heeft 50 verschillende dansen, dus... Oké, zijn dat de meeste dansen aller tijden in een dansspelletje? Nee, dat is Danstopia met 60 dansen, wacht even. Dus jij zegt dat er een ander spel is dat 10 dansen meer heeft dan wat jullie voor ons gemaakt hebben? Nou, als het om cijfertjes gaat, dan ja. Hey, waar is Luwen met de check? Nee. Ik denk dat jullie gameshakers er nog wat dansen bij moeten verzinnen. Klaar om je dans te registreren? Ja. Welke dans ga je doen? Hij heet de Funky Chunky. Yeah! En... gaan! Yeah! Oh ja! Kom op, babe! Kom op! Oh! Woe! Funky! Chunky! Funky! Chunky! Funky! Chunky! Goeie move, babe! Woe! Yeah! En dan nu de Flashy Bashy. Oké, volgende dans. De boze wesp. Yes. Volgende dans, de stinky chicken. Oh ja, komt ie aan. Babe stuurde een app of we de bank terug wilden brengen. En Dab wilde er niet afkomen in verband met zijn depressie. Ah, arme Dab. Mis je je dode big? Oké, alles staat aan. We zijn klaar voor de Nutty Fudger. Vergeef me alstublieft dat ik het afscheid van deze big verpest. Start de muziek nou maar. Waarom dans je met die balletjes? Blijf maar voorlezen. Het is een prachtig gedicht. Ik weet nog die keer dat Roetlus zo'n honger had dat hij je wilde eten als snack. Maar ik heb je natuurlijk behoed voor die naar ham hongerende gek. Dans iets wat sneller. Respect voor deze begrafenis. En waarom dansen jullie met haar mee? Ik kan het niet laten. Haar moves zijn cool. Sorry, Dub. Ik wil wel stoppen, maar mijn lichaam werkt niet mee. Jullie zijn hartloos, gevoelloos. Jullie weten niks van de liefde tussen een man en zijn big. Ik bedoel, Sebastian is weg. Dood voor altijd. En ik zal hem nooit meer kunnen zien. Kijk. Hij is een zombiebug. Hij is opgestaan uit de dood om wraak te nemen op jullie voor respectloos gedrag.